misschien, paar honderd. Ja. Weet je wel, en dan heb je de long tail. Ja. Hey, we zijn begonnen. We zijn begonnen. Nou, wat ik aan het vertellen was, is dat... misschien kinderachtig, maar het blijft toch leuk als we een berichtje krijgen dat... van Jean-Paul Reparon. In Turkije zit mee te kijken. Welkom, Jean-Paul. En ik herinner mij nog... Welkom inderdaad. Je kijkt nu naar topnames. We gaan zo vertellen met wie onze gast is. Maar even nog een kleine anekdote. Ik herinner me, ik werkte vroeger bij de VPRO en ik mocht met Wim de Bie werken. Die toen met zijn Bieslog begon. En zij was een van de eerste bloggers, zou je kunnen zeggen. Althans, van de publieke omroep. En die man heeft programma's gemaakt voor miljoenen kijkers. Maar hij was zo blij als hij één mailtje uit Korea of Vietnam van een lezer kreeg. En uiteindelijk is het toch het leukste blijft één iemand die je kan voorstellen. Die zit te kijken, zit te luisteren of leest. Goeiedag, topnames is de uitzending. We hebben vandaag iets nieuws, dus ik hoef niet meer te zeggen wie we zijn. Want daar zorgt Wilco voor dat onder bij ons in beeld komt. Okay. Handig, hè? Handig. Ja. Innovatie. De gast is Wouter Blok. Je bent CMO van EasyToBook.com. Ik ben altijd heel slecht in afkortingen, ook al een klein beetje allergisch voor ben. Goedenavond, gewoon de marketingman. Oké, gewoon de marketingman. Ja. Dat betekent chief marketing officer. Ja. Dus altijd, O is altijd officer, hè? Ja, is altijd officer. Ja. Een soort officier. Voorzitter van alles, de COO en de CTO, de CEO. Even simpel beginnen. EasyToBook.com, de naam lijkt me goed, want als ik hem voor me zie, denk ik, als ik op reis ga, moet ik bij jullie zijn. Precies, en het enige wat je erin mist is, wat kan je boeken? Dus daarom is de tagline dan ook Your Hotel Matchmaker. En, dat duidelijk is dat het voor hotels, wereldwijd, dan moet je bij ons zijn. Vertel dan meteen eventjes, want je zegt wereldwijd. Jullie hebben in meerdere landen vestigingen. Jullie zijn een grote speler. Wij hebben in Nederland een vestiging en in Israël een vestiging. Maar de website is verkrijgbaar in vele talen. En ons verkeer komt dus ook, wat je zegt over die man in Korea die een mailtje stuurt. Ik zit af en toe te springen als ik zie dat er vanaf Groenland een boeking wordt gemaakt. Dan denk ik ook van wauw, zelfs daar werkt het allemaal prima. Om ons even een indicatie te geven, hoeveel boekingen doen jullie per jaar via jullie site? Wij hebben op de website volgens mij, dat was de oude website, hadden we een teller op. En dat zat dik over de miljoen boekingen heen. Dus dat is de orde van grootte waar we inmiddels op zitten. Dat telt hard door. En hoe verhoudt zich dat bijvoorbeeld tot bookings.com? Ja, dat is altijd de vergelijking die gevraagd wordt. En booking is, er is een onderzoek naar gedaan in de Europese markt. Dat zij online ongeveer goed zijn voor 50% van hotelreserveringen. En wat dat betreft zijn wij nog een start-up hoor. Oké. Okay. Ja. Ja, dat is echt ook niet meer te benaderen, hè, Booking. Nee, maar dat is gewoon een speler in de markt. Daar mogen we als Nederlanders ook heel trots op zijn dat dat een partij is die hier in Amsterdam zit. Oké, okay, en waarin onderscheiden jullie je dan van wat zij doen? Goeie vraag. Dat zit hem vooral in het matchmaken. Wij willen heel graag kijken van in de huidige reisbranche heb je als reiziger best wel veel wensen. Je wil gewoon dat je vakantie goed is. Maar je hebt ook ontzettend veel online waar je hotels kan vinden. En het aanbod is gewoon gigantisch groot. De websites die het aanbieden, er zijn natuurlijk vergelijkingssites, er zijn reviewsites, er zijn allerlei soorten websites. En wat wij zeggen is, wij willen gewoon zo makkelijk mogelijk maken om wat voor vraag je ook hebt, of het nou dat je voor zaken op reis gaat of dat je privé op reis gaat. Wij willen weten wat voor reiziger jij op dat moment bent en zo makkelijk mogelijk maken om dat hotel wat het beste bij past. Nou, zal er niemand zeggen, we willen het jou zo moeilijk mogelijk maken. Hè? Dus dat is het onderscheidende ook nog niet, lijkt me. En mijn vraag is ook heel erg, als die markt zo vol is met grote spelers, waarom gaan jullie, ik weet niet van in welke fase jij bij... Ergens zag ik online staan dat jouw frustratie is dat het bedrijf niet van jou is. Ik neem aan dat het nog steeds zo is. Hè, dus ook dat je het niet zelf hebt opgezet. Mm-hmm. Maar als ik dit inderdaad lees, dan denk ik die markt is overvol. Welke rol denk je te kunnen spelen in zo'n drukke markt? Klopt. Nou, wat dat betreft is het goed om even terug in de geschiedenis te gaan. Want wij zijn natuurlijk ook een reis hebben we doorgemaakt. En toen we in 2004 zijn opgericht. Ik was toen nog niet bij de club overigens. Ik ben er nu net meer dan 4 jaar bij betrokken. Maar toen we in 2004 startten, waren de twee oprichters die kwamen uit de hotelbranche. En die zagen dat er elke dag meer en meer boekingen door online kanalen binnenkwamen. En die dachten van nou, laten we eens kijken hoe dat precies werkt en waarom dat nou is. En uiteindelijk na gesproken te hebben met al die partijen en ook in Amerika kennis opgedaan te hebben van ja, hoe bouw je nou een goede website die echt goed scoort in de zoekmachines, hebben ze gewoon gezegd van dat gaan we zelf doen.
En uitgekozen welke hotels gaan we nou aanbieden, in welke markt. Nou, omdat ze uit Amsterdam kwamen, hebben ze de Amsterdamse hotels allemaal beschreven in hun website. En vervolgens in het Engels, in de Engelse markt gezet. En op een dag stonden ze op Google op een hele hoge pagina. En kwam het verkeer binnen, terwijl ze nog geen contract gesloten hadden met hoteliers. En dat is eigenlijk het verhaal. Eerst zorgen dat je toegevoegde waarde biedt, in dit geval aan de hotelier. Want die wil het verkeer zien, die wil boekingen zien. En vervolgens pas naar die hotelier toegegaan en gezegd van luister, we hebben een website. En we hebben zoveel bezoekers op jouw hoteldetailpagina. Zou het niet leuk zijn dat ze die ook kunnen boeken? Dus zo zijn we eigenlijk begonnen. Met een site die heel goed rankt, die heel goed de funnel in elkaar heeft gezet. Zodat je gewoon zo makkelijk mogelijk die boeking kan maken. Om vervolgens die hoteliers allemaal aan te sluiten en die allemaal enthousiast zijn. Omdat ze al zien van hey, jullie hebben al verkeer, dus we hoeven niet eens meer zorgen te maken of er wel boekingen komen, dat weten we zeker. Ja, want ik kwam op een gegeven moment ook bij op jouw blog een interview met jou tegen. En ook een aantal dingen die jij er zegt. En dan zeg je van we zijn groot geworden door SEO, SEA, Metasearch, Display, Unique, Affiliate Program, Smart, Database Marketing en Clever Use of Analytics. Als ik jou zo hoor, denk ik van jullie kracht zit dus eigenlijk daar. Hè? Mm-hmm. En dit zijn nu hotels, maar waarom doen jullie het niet op hele andere terreinen? Want kennelijk zijn jullie eigenlijk heel goed om producten zichtbaar te maken bij zoekmachines. Ja. Dat is dus waar we mee begonnen zijn. Toen ik 4 jaar geleden bij het bedrijf kwam. Ik kwam toen uit de zoekmachine marketingwereld bij ClearSense. Wat ik toen gedaan heb is gekeken, dit is een enorm risico. Want heel veel komt er dus uit search. Dus hoe kunnen we nou zoveel breder worden in onze marketinguitingen? En dat is nu wat jij net even in een notendop beschrijft. En het feit dat we nu afgelopen zomer zijn overgenomen door Trafix, dat geeft ook aan dat een partij die helemaal gespecialiseerd is in de vliegtickets, dat ook ziet dat daar toegevoegde waarde is sowieso om die twee bij elkaar te doen. Dus en zo goed zijn in vluchten verkopen en goed zijn in hotels aan de man brengen. Maar daar zie je dus ook dat er die combinatie van die twee, daar ligt een enorme uitdaging. Nee, voor wie het niet weet, Trafix heeft onder andere Cheap Ticket, Budget Air, Fayama, Vliegwinkel, Vloekladen. Dus dat is eigenlijk een conglomeraat van online reisbureaus. Een holding waaronder heel veel lokale spelers, lokale merken hangen. En Trafix is dan weer onderdeel van BCD. Ja. En BCD Travel, voor de mensen die het niet weten, dat is een van de grootste reisbedrijven in de wereld. Die hebben vorig jaar over de 20 miljard gedaan in omzet. En we zeiden net, jullie komen echt helemaal uit het optimaliseren van funnels en SEO en dat soort dingen. Is Easy to Book daar binnen die groep zelfstandig gebleven? Of bemoeien jullie je ook met alles wat te maken heeft met die andere sites? Zoals vliegwinkel.nl weet ik veel. Als merk zijn wij zelfstandig. Trafix heeft voor alle vluchtenlabels een eigen global marketing team. Onder leiding van Martin de Boer, voorheen Hotel Specials. En Martin en ik praten natuurlijk veel met elkaar. We kennen elkaar al heel lang. Maar ook onze teams, daar proberen we op de juiste punten gewoon contact te leggen. Zodat we daar de kennis wel delen. Ja. Ja. Hey, als jij, je zegt ik ben nu 4 jaar bezig. Als je terugkijkt van waar jullie 4 jaar geleden vandaan zijn gekomen bij jullie bedrijf, bij Easy to Book. Wat zijn jouw belangrijkste lessen die je geleerd hebt de afgelopen periode? Waarom ik deze baan heb aangenomen is eigenlijk omdat ik weg wilde uit de bureauwereld. Ik heb 3 jaar lang advies gegeven aan adverteerders. En dat vond ik ontzettend gaaf, omdat je heel veel verschillende bedrijven van binnen ziet. En dan naast die marketingmanager mag gaan zitten. En ik dacht, ik wil er nu zelf gaan zitten. En eens kijken hoe dat nou eigenlijk werkt. En kijken of je dan sneller kan schakelen. En een van de hardste lessen die ik geleerd heb, is dat je ideeën op een goede manier moet kanaliseren. Dat ze uitgevoerd worden wanneer het nuttig is voor het bedrijf. En sommige ideeën, die had ik al 4 jaar geleden. En die zijn nog niet uitgevoerd. En andere ideeën zijn wel uitgevoerd. Maar dat is dus wat je als consultant niet als probleem hebt. Dat heb je opeens wel als je op deze plek zit. Dat je gewoon zoveel opportunities eigenlijk hebt. Het is eigenlijk gewoon een luxe probleem. Maar dat je ze niet allemaal kan uitvoeren. Dus je moet echt goede keuzes maken. Ja, is niet echt een les die je geleerd hebt. Ik probeer het iets hoger abstractieniveau te krijgen. Van, weet je wel, je stapt zo'n reisbranche in. Ja. Op een moment dat online echt heel erg groot aan het worden is. Wat is jou nou opgevallen in die wereld de afgelopen jaren? Dat er eigenlijk een paar titanen zijn die de boel behoorlijk door de war kunnen schoppen.
Een paar partijen die hebben zoveel verkeer. Die zitten zo dicht al op die consumenten. Wie bedoel dan heb je bijvoorbeeld een Google. Ja. Daar hoeft maar één iemand te denken van, goh, leuk, reisvergelijkers. Er zijn hele industrie die leeft van de reisvergelijking. En zij denken van, goh, laten we zelf dat eens gaan bouwen. Want en we dan denken is het beter te kunnen. Bam, alles weg. Nou, ja. ze doen het wel in stapjes. Hè. Hotel Finder en hun flight metasearch. Dat wordt nu langzaam geïntegreerd. In Amerika staat het al keurig netjes bovenaan in de SEO-rankings. Dus dat gaat stapsgewijs. Maar dat zijn wel van die ontwikkelingen waar in één keer de vergelijkers die daar bovenaan stonden, die krijgen dat verkeer dan niet meer. Dus dat zijn, dat zijn harde lessen voor dat je wel die band aan moet gaan met die reiziger. Want als je die niet aan je bindt, dan ben je dus aan de... En hoe doen jullie dat heel specifiek? Wij doen dat door die klantcyclus eigenlijk op zoveel mogelijk punten contact te maken. Dus dat gaat eigenlijk vanaf het moment dat iemand op onze website komt. Je hebt de website bekeken, die hebben we net 2 weken geleden gelanceerd. Kom je op zo'n landingspagina van een stad, dan schreeuwt er echt zo'n foto over het hele beeldje tegemoet. En dan heb je al meteen het gevoel van, dit is Barcelona. Hier wil ik inderdaad naartoe. Nou, we gaan even kijken. Praten we zich verder. Ja, en nu ga je inderdaad naar de resultatenpagina. Je kan beter daar ook onder op een van die steden klikken. Dan krijg je die foto's goed te zien. Misschien kun je het even laten zien. Dus dat is, dat is stap 1. Dat is dus... Hoe komen we daar? Bijvoorbeeld als je omlaag scrolt, helemaal omlaag, dan heb je daar... Daarin zijn we dan uniek dat we hebben een design nu neergezet, ontwikkeld door puur te praten met onze consumenten, met onze reizigers, door heel veel mock-ups te maken en die weer door te testen. Zo zijn we aan deze landingspagina's gekomen. En op het moment dat je nu dus die resultatenpagina ingaat en je gaat zoeken, dan heb je natuurlijk alle filtermogelijkheden waar we niet uniek in zijn, maar je kunt ook hotels opslaan en met elkaar vergelijken. Daar waren we de eerste in. En die vergelijkingslijst kun je dan weer delen met anderen. Dus dat is social gemaakt. Je kunt mensen daarin mee laten werken door hotels toe te voegen en hotels te verwijderen. Want je reist bijna nooit alleen. Ik zeg eventjes tegen mijn collega. Ik krijg hier van een aantal mensen het geluid gaat weg als ze de site voorzetten. Dus we hebben kennelijk daar iets geschakeld staan. Dus daar gaan we eventjes met mate... Dus dat nog doen. Die klantintimiteit, dat begint dus bij die landingspagina. Vervolgens in het proces van wat voor een hotel ben je aan het zoeken, ga je vergelijken, dat ga je delen. Als je dan wil gaan op reis gaat en je hebt geboekt, dan krijg je van ons een e-mail waarin staat van je gaat naar Barcelona, die en die datum. Kijk hier op ons blog over relevante blogartikelen over Barcelona, wat er te doen is. Wellicht dat je een auto wil huren. Dan kijken we naar de samenstelling van het reisgezelschap. Ben jij met een familie, dan krijg je zo'n people mover. Met daadwerkelijk de prijs van de people mover in de dagen dat je daar bent. En of je beschikbaar is. En hetzelfde met de activiteiten die er te doen zijn. Als je naar Parijs gaat met je familie, krijg je Euro Disney tickets aangeboden. Ben je met je geliefde, ben je met 2 personen in 1 kamer, dan kunnen we aannemen van dat is misschien een koppel. Dan bieden we aan een dinercruise op de Seine. Ja, maar ik denk wel dat het moeilijkste, ik bedoel als ik dit zo hoor, dat klinkt mooi. Maar ik denk dat het ontzettend lastig blijft om trouw te creëren. Mm-hmm. Want ik denk dat er niemand is die... Als hij op vakantie gaat, naar 1 site gaat. We blijven ook met boekings.com of naar wie dan ook gaan. Dus waar zit voor jou, volgens jou de mogelijkheden om mij, ons als reiziger vast te houden? Ja. Dat is uiteindelijk dan toch, natuurlijk, ik geloof dat als de site mooi is, maar
dat zijn die anderen uiteindelijk ook. Misschien lopen jullie nu voor, maar dan nemen die anderen weer wat over van jullie. Ja. Dat lijkt mij een heel lastig. Absoluut. Element. En het is ook, niemand zal 100% van de markt krijgen. Maar het is een emotie. Je moet mensen gewoon aanspreken. En met een unieke website, met je design en je usability, hoe die aanvoelt voor mensen, dat is wel heel belangrijk. Don't make me think. Daar zijn we heel erg mee bezig. En vervolgens kijken hoe kun je zo snel mogelijk van mensen contactgegevens krijgen om contact met ze te onderhouden. Ja. Hey, verandert er soms lees je artikelen dat partijen als Google minder belangrijk zouden worden en dat zoeken meer sociaal wordt. Hè? Dus dat je meer vindt via plekken als Facebook en dergelijke. Ik kan me voorstellen dat het misschien bij reizen. Aan de ene kant speelt dat natuurlijk ook, want je wil eigenlijk tips hebben van andere mensen die wiens smaak je vertrouwt. Tegelijkertijd blijft Google denk ik een heel belangrijke. Zien jullie daar ontwikkeling in? De social planning sites is echt booming. Er zijn ontzettend veel startups in. Bijvoorbeeld GoGoBot, dat is een van mijn favorieten, die gebruik ik ook het liefste. Daar heb ik een heel online paspoort van waar ik ben geweest. En dan kun je ze ook vragen stellen van, joh, ik ga nu naar Herzliya, wat is daar te doen? En dan kunnen mensen op Facebook waarmee je bevriend bent kunnen antwoord geven. Maar ook mensen die je helemaal niet kent, maar op Herzliya toevallig echt een expert zijn. Maar deze websites lopen allemaal tegen een probleem aan, dat zij namelijk niet de transactie hebben. Het is die planningsfase. Dus dat is heel moeilijk voor dit soort bedrijven om daar uiteindelijk succesvol in te worden. Maar ik zie er ontzettend veel starten. Ik juich het ook toe, want ik vind het zelf ook geweldig. Ja. Waarom doen jullie alleen hotels? Ik heb heel erg behoefte, althans wij thuis hebben heel erg behoefte aan een goede site die dat ook met de huisjes doet. Ja, dat is ook een particuliere eigenaren. Ja. Ja. Nou, dat lijkt me het moeilijke daarvan. Op dit moment zijn die nog gescheiden. TripAdvisor is wel een samenwerking aangegaan met, ik geloof, Interhome. Dus we zien een verschuiving dat het niet alleen maar meer hotel is. Maar dat je hebt ook andere spelers zoals Airbnb, huisjes, managed of niet managed. Die zijn hard aan het groeien. En die mensen die daar nu verblijven, die zaten voorheen ook in een hotel. Dus wellicht dat het uiteindelijk ook samen gaat komen. Dat is een van de verwachtingen voor dit jaar nog wel. Dat je die ontwikkeling wel gaat zien in de markt. Ja. Ik begrijp in ieder geval van Marco Derksen dat service hem wel aan sites gaan binden voor langere tijd. Ja, service sales. Ja. Je schreef ook ergens dat als je exponentiële groei wil bereiken, dat we jou daar moeten hebben. Dat een specialiteit van je is. Verklaar je nader. Dit komt eigenlijk uit mijn sales tijd. Ik heb bij ClearSense was ik verantwoordelijk voor de verkoop en heb daar een verkoopteam opgericht. En dat is, het is een mensenbusiness natuurlijk. Je gaat met een product, dat wil je aan de man brengen. En dat vind ik ontzettend leuk. En daar ga ik elke dag gewoon met heel veel plezier mee aan de slag. En dat is bij ClearSense heeft dat tot een hele grote groei geleid. En bij Easy to Book hebben we dat eigenlijk herhaald, natuurlijk met een heel team. Maar waar ik dan in specialiseer is dat, een van de opmerkingen was, ik vind het vervelend dat ik geen eigenaar ben. Maar wat ik eigenlijk mee bedoel te zeggen is, het voelt eigenlijk alsof het mijn bedrijf is. En zo in die context stond het ook. Het voelt alsof het mijn bedrijf is. Het enige jammer is, het is niet mijn bedrijf. Maar als ik dat gevoel heb, dan word ik er zo enthousiast van. Daar kan ik mensen in meekrijgen. En als je die club dan allemaal dezelfde kant op hebt, dan ga je hard. Ja. Nou, wat zijn dan de geheimen? Want je noemt niet voor niks exponentiële groei. Mm-hmm. Dat is natuurlijk iets waar het veel over gesproken wordt tegenwoordig. Want we zitten in de periode van de exponentiële groei. Mm-hmm. Wat zijn de geheimen van een goede strategie op dat gebied? Ja. Nou, een van de dingen die Erwin net zei is van waarom alleen maar hotels. Maar dat is wel een van de dingen die daartoe leiden. Is die focus. Keuze, die focus van dat doen we. Als jij zegt we gaan auto's erbij doen, dan zeg jij eigenlijk weg. Dan ben je weg. Ja, is dat per definitie zo? Dat heeft bij Easy to Book heel erg gespeeld. Dat juist die focus op alleen de accommodatie heeft ons enorm geholpen. Want anders dan had je bij ons al allemaal tabbladen erbij gehad. En ja, met zo'n hele kleine club kan je natuurlijk niet en heel goed zijn in CA voor vluchten en CO voor vluchten. Nee, want wat is er dan anders aan? Wat is er zo ingewikkeld aan? Zullen we die afkorting ook nog eventjes... Ja, Search Engine Optimization. Ja, oftewel betaalde resultaten bij Google of de gratis resultaten. Daar gaat ontzettend veel tijd in zitten. Ja, maar waarom is dat nou anders voor auto's dan voor hotels? Omdat het mensenwerk is. Je moet daar daadwerkelijk die content gaan creëren. Dus op het moment dat jij al die producten wil gaan doen, dan moet je en al die content gaan hebben. Maar je moet ook het product zelf aansluiten. Dus je moet met airlines al die contacten op die manier hebben. Niet voor niets dat cheap tickets en vliegwinkels al ontzettend groot zijn geworden in die
vliegtickets, is omdat ze alleen maar dat hebben gedaan en partners hebben gebruikt voor alle andere producten. Okay. En wij hebben hetzelfde gedaan eigenlijk met accommodaties en nu zijn we samen gegaan. Dus dan hebben ze ons als partner eigenlijk voor die accommodaties. Maar dat betekent dat de afzonderlijke bedrijven focussen dus daarop. Dat je moet ongelooflijk veel tijd steken in jullie geval in contacten met die hotelketens, met al die partijen die je nodig hebt om zo'n site te kunnen neerzetten. En focus daar dan op, dat is eigenlijk wat je zegt. Dat klopt, ja. Je focust op je supply, dus op of dat nou is via een hotelketen, een individueel hotel of via andere bronnen waar je het vandaan kan halen. Daar moet je heel erg op focussen. Je moet dan vervolgens die content in je website krijgen op een manier die aanspreekt bij je reiziger. Want hoe je het aangeleverd krijgt, ja, dat kan een bende zijn. Dus dan moet je daar zelf logica in aanbrengen. En aan de andere kant heb je natuurlijk de consument waar je ontzettend op moet gaan focussen in al je marketingkanalen. Dus als je dat moet doen voor meerdere producten, ja, dan ben je niet een bedrijf van 70 man zoals we het nu zijn. Nee. Hoe kijk je naar partijen als Airbnb? Ik vind het een geweldig initiatief. Ik vind het ook ontzettend mooi hoe die oprichter zelf al jarenlang als een soort nomade al die properties afgaan in zijn website. Dus echt practice what you preach. Ik geloof ook dat die mensen die nu voor je Airbnb boeken, dat die voorheen wellicht in een hotel verbleven of een huisje boekte via andere websites. En zij groeien keihard. Ja. Dus dat gaat ten koste van andere partijen. Niet van EasyBook overigens, maar zij gaan hard. Dus ik zie dat mensen, wanneer ze op reis gaan, niet meer zoiets hebben van we gaan voor een hotel. Nee, we willen gewoon een bed. En we willen een bed op een nette plek. En dat kan zijn bij Airbnb, dat kan zijn bij een EasyBook. Ja. Dan krijg je dan straks weer sites die weer gaan aggregeren. Dus die weer gaan wat jullie doen en wat zij doen weer bij elkaar gaan brengen. Volgens mij wordt dat al gedaan. Volgens mij zijn er in Amerika vergelijkers die Airbnb er ook geïntegreerd hebben. Ik geloof dat even nadenken, Hipmunk, die doet dat al. Ja. Oké, en dan worden jullie uiteindelijk weer een tussenpartij die... Nou, wij staan ook in Hipmunk, dus zij vergelijken... hotels, huisjes, alles. Ja. Hey, zeg je eigenlijk wel, als je dit trucje kan voor hotels, dan kun je het ook voor vakantiebungalows of voor zeilboten huren. Het enige is dat je nu gekozen hebt om je hierop te focussen, of begrijp ik je verkeerd? Als je het trucje omschrijft als gewoon begrijpen wat een consument graag wil en begrijpen welke middelen, technieken in de markt beschikbaar zijn om dat doel te bereiken, ja, dat kan je in elke branche. Ja, ja dat vind ik wel intrigerend. En uiteindelijk zit je in deze branche. Als jij nou nadenkt over een paar jaar en je bent uitgekeken op de hotels, wat ga je dan doen? Halen. Ja. De meeste winst te halen of het meeste plezier. Ja, nou ja, dat gewoon waar zit nog een gat in de markt? Of welke bedrijven zou je weg willen concurreren omdat ze het slecht doen? Verzin je eigen antwoord. Ja, we hadden het al net eventjes... Doe dat er niet bij eventjes. We hadden het net al eventjes over hoe je een oppas moet vinden hier in Nederland. Dat het best lastig is. Misschien dat ik daar eens... Want dat is een van de dingen die mij op dit moment stoort. Dat ik daar niet op een gemakkelijke manier aan kan komen. Ja. Dus dat daar maar eens iets aan gedaan moet worden. Maar dat is uit persoonlijke frustratie. Over het algemeen een hele goede drijfveer. Goede drijfveer. Ja, alleen hoop ik niet dat jij en je kinderen alweer te oud zijn. Dat is weer anders. Hè. Hey, niet iedereen van de mensen die kijkt, nu of later... is hiermee bezig met search engine optimization, et cetera. Kun je eens een klein beetje vertellen, maar hoe gaat het dan? Want je zegt, ik ben groot geworden door die combinatie van dingen. Mm-hmm. Oké, jullie hebben een product, of misschien mensen die kijken hebben een product, of een dienst die ze eigenlijk, waarvan ze eigenlijk denken dat meer mensen ervan zouden moeten weten. Ja. Wat doen jullie dan? Ja, ik wil als voorbeeld even gebruiken een man die mij om de hoek een traiteur heeft, een lunchroom, die had een website en heerlijk Heemstede. En ik ging daar naar op zoek, gewoon op zijn naam. En daar stond een kroeg bovenaan die al lang gesloten was. Dus ik heb toen gekeken naar wat kan ik allemaal voor hem adviseren om dat goed te doen. Want hij werd gewoon niet gevonden. En dan kom je bij de basics terecht dat allereerst je website moet geen plaatje zijn. In zijn geval was het gewoon één grote image. Nou, dat betekent dus dat als Google daar overheen komt met zijn robot, ziet hij niks. Want die zoekt tekst. Ziet hij een plaatje. En als jij dan niet aan dat plaatje hebt gehangen, dit plaatje is een plaatje van een lunchroom, dan weet Google niet eens dat het voor een lunchroom is. Dus het begint allemaal bij de juiste teksten, de juiste trefwoorden waarop je gevonden wil worden. Laat ik het anders zeggen. De trefwoorden waar jouw potentiële klanten naar zoeken.
vanuit daar moet je denken in, oké, dan moet ik dus over dat trefwoord, wat heel belangrijk voor me is, een pagina schrijven waar dat trefwoord een paar keer terugkomt op een goede manier, op een natuurlijke manier. Van oudsher, 10 jaar geleden werkt het nog om al die trefwoorden dan in dezelfde kleur van de achtergrond 1000 keer erin te copy-pasten. Dat werkt al lang niet meer. Maar dus die content, die is heel belangrijk. Dat je dus goed om die trefwoorden heen schrijft. Dat je website goed gelezen kan worden door Google. En dat je gebruik maakt van alle middelen die je tegenwoordig hebt. Dus bijvoorbeeld als die lokale ondernemer nog niet eens een Google Places account heeft. Dus die wat je in Maps naar boven ziet komen in je omgeving. Daar kan je tegenwoordig gratis gewoon een listing krijgen van Google. Dus voor bedrijven is het gewoon heel belangrijk dat ze daarmee aan de slag gaan. Dat je kijkt van, hoe kan ik die in die eerste pagina van Google komen op relevante woorden? En welke zaak kan ik ervoor gebruiken? LinkedIn, Facebook, desnoods Twitter. Ja. Nu is dat echt waar jullie heel goed in zijn. Er is natuurlijk ook ontzettend veel discussie over hoe lang is dat model nog houdbaar. Hè? Mm-hmm. Google ten opzichte van, jij zei het al, social search, ja, elk Facebook, jaar roepen ze weer SEO is dood. Recommendations. Jij zegt het met een cynische blik op je gezicht. SEO is dood. Ja. Jij gelooft er niet in dat het... Als je kijkt naar wat is search engine optimization, dat is niet willen betalen voor elke klik, maar je website hoog in de natuurlijke resultaten terug willen laten komen. Nou, vroeger waren de natuurlijke resultaten 10 blauwe linkjes. Tegenwoordig zijn het een paar blauwe linkjes, plaatjes, video's, sociale platformen. Er komen nieuwsresultaten in terug. Dus dat optimaliseren daarvoor is een ander spelletje geworden, maar SEO is het nog steeds. Alleen je moet nu optimaliseren om in blogposts te komen, om in het nieuws te komen, om sociaal goed aanwezig te zijn, zodat je dus, bijvoorbeeld bij Google, wordt Google Plus nog groter of niet? Ik heb daar mijn twijfels bij, maar in ieder geval, als jij veel op Google Plus aan vrienden hebt of aan mensen die je een plus 1 hebt gegeven, dan kom je dus terug in de zoekresultaten van al hun vrienden ook. Dat is het nieuwe SEO dan. Ja. Dus SEO is niet dood, het verandert alleen en je moet dus bijblijven. Ja, en Facebook, zeg maar als bakermat of de plek van de social recommendations, geloof jij erin? Of heb je een strategie bij Easy to Book? Ja, we hebben een strategie. Op dit moment gebruiken we het als het kanaal om te delen, die lijstjes te delen van deze hotels heb ik gevonden op Easy to Book. En jij gaat met mij op reis, dus help me even meekijken. Maar ook om als plek om te engage, contact aan te gaan met je of je potentiële of je bestaande reizigers. Dus wat wij doen is creëren content op ons blog en via Facebook komen er ook weer reacties op. We zijn daar eigenlijk reisgerelateerde dingen aan het delen waar mensen blij van worden. En dat zien we ook terug in onze engagement ratio. Dat houden we dan goed in de gaten. Hoeveel reacties hebben we nou eigenlijk per 1000? En hoe zit dat ten opzichte van een beetje wat de norm is? Zitten we daar nog goed boven? Want als we daar niet boven zitten, dan moet je andere content gaan delen. En het leukste is dat Facebook, als je kijkt naar het verkeer wat eruit komt. We hebben wat geadverteerd. We doen leuk mee op onze Facebookpagina. Maar het grootste verkeer komt gewoon nog van mensen die linkjes met elkaar delen. Die gewoon zeggen van, hey, ik zit op deze website. Moet je kijken van een gaaf hotel. Mm-hmm. En dat converteert nog beter dan zoekmachine marketing. Ja. Wat betekent de nieuwe cookie-wetgeving voor Easy to Book, vraagt Marco Derksen zich af. Ja, dat is een leuke vraag. Daar ben ik toevallig vandaag nog mee bezig geweest. We hebben binnen Trafix, de eerdere vraag was al van, doen jullie dingen ook samen? Nou, dit is een van die dingen die we zeker samen doen. Wij bekijken per markt precies wat de verschillen zijn in die overkoepelende wet. En zorgen dat we daaraan aan gehoorzamen. Want we hebben geen zin in een boete van 500.000 pond. Dus wat het inhoudt, enerzijds is dat je voor die third-party cookies. Dus dat zijn cookies van partijen, van bijvoorbeeld affiliate netwerken of retargeting partijen. Dat je daar elke keer opnieuw die toestemming voor moet vragen. Voor Google Analytics hoeft dat gelukkig maar één keer, en andere Web Analytics pakketten. En dan is op alle vervolgbezoeken hoef je dat niet opnieuw te vragen. En anderzijds houdt het in dat je op zoek gaat naar manieren dat je die klant eigenlijk in een soort afgesloten omgeving krijgt. Dat je niet elke keer opnieuw al die dingen moet vragen. En natuurlijk de bewoording is heel belangrijk. Hoe leg je uit aan mensen waarom het belangrijk is dat ze accepteren? Want als het alleen maar staat van, ja, dan kunnen we je overal banners laten zien. Ja, dan gaat niemand het zeggen natuurlijk. Dan gaat niemand jou akkoord geven. Maar als je uitlegt dat het is om hun hele proces makkelijker te maken naar die boeking, dan ben je al een stap verder.
En daarnaast, we hebben het over 2013 dat ingevoerd wordt. We hebben het nu over een wetgeving, maar de uitvoering ervan, die moet nog helemaal uitgekoud worden. En als de branche er gezamenlijk achter komt van, joh, dit is heel moeilijk uit te voeren, misschien moeten we kijken naar een browseroplossing, dan zie ik daar nog steeds mogelijkheden. Maar we zijn erop voorbereid. Wat levert de combinatie van vliegtickets en hotels binnen de groep waarin jullie zitten op qua synergie? Als je kijkt naar de reisbranche, dan heerst er nu eigenlijk een soort gedachte dat als je apart op zoek gaat naar je ticket en apart op zoek gaat naar je hotel, dat je dan goedkoper uit bent. En dat is niet altijd waar. Want ik vind dat juist dit aspect zo ongelooflijk slecht inzichtelijk gemaakt wordt. Ja, en dat is... Je weet wel dat je als je een vliegticket boekt, denk je dat je korting krijgt. Maar meestal, als je apart gaat zoeken, is het ook zo dat je je auto goedkoper kunt krijgen. Ja, en er zijn zelfs websites die ook bijhouden of prijzen gaan stijgen van tickets over tijd of dalen. Dus het is een soort beurshandel. Ik bedoel, iedereen, hotels en luchtvaartmaatschappijen doen eigenlijk aan revenue management. Dus die zijn constant bezig met wat is de vraag en welke prijs kunnen we eigenlijk maximaal daarvoor vragen. Nou, daarin doen wij eigenlijk gewoon mee, want wij geven die prijs van het hotel gewoon één op één door. Die prijs wordt eigenlijk gewoon gesteld door de hotelier. Mm-hmm. Wat inhoudt dat die hotelier, die wil graag dat die prijzen overal, dat hij die onder controle heeft. Dus er is eigenlijk rate parity, zoals het heet in de branche. En dat houdt in dat die prijs van diezelfde kamer, die moet overal dan minimaal voor dat bedrag staan. Mag wel meer zijn, maar minimaal dat bedrag. En hetzelfde gebeurt er op het gebied van vluchten. Dus eigenlijk kun je nooit onder die prijzen doorgaan als je alleen hotels verkoopt. Maar op het moment dat je er een pakket van maakt en je zegt dus tegen die hotelier van joh, wij verkopen hier vluchten en daar willen we graag een hotel aan vastplakken. We laten dan niet zien voor welke prijs we dat hotel daadwerkelijk verkopen. Mm-hmm. Dan zijn ze bereid om lagere prijzen te geven. Dus dynamic packaging zoals het heet, het bundelen van hotels aan vluchten. Dan krijg je zowel van de airline als van de hotelier lagere prijzen. Oké, dat is dus ook vanuit jullie perspectief heel interessant, want daardoor neemt je marge gewoon toe. En dat doen we dus nu al in Vliegwinkel en dat gaan we nog veel meer toepassen. Ja, wat voor dingen zou je er nog meer aan kunnen koppelen? Wat is jullie roadmap? Ja, op dit moment wordt er ook al autoverhuur aangekoppeld. Ja. Andere ideeën, gedachten? Nou, je kunt aan alles denken wat jij doet in zo'n stad. Je kan het zo gek niet verzinnen. Maar eigenlijk alles omtrent reizen zou je er natuurlijk aan kunnen koppelen. Je bent alleen begrensd door is het beschikbaar in een API? Is het beschikbaar in een koppeling? Want je wil natuurlijk niet met een fax naar een restaurant gaan werken. Dus dat maakt het wat lastiger. Ja, is daar nog een digitalisatieslag te halen? Had ik het laatst toevallig ook met iemand over dat dingen zoals reisbureaus, hotels, die hebben het vaak tegenwoordig allemaal redelijk op orde. Mm-hmm. Je kunt de hotels snappen dat ook, dat als je geen online boekingssysteem hebt, dat je dan ook in jullie systemen gewoon niet voorkomt en dus een nadeel hebt. Bij alles van, of ik het nou heb over restaurants of bowlingbanen of theater, werkt het ook nog vaak niet. Hoe zie jij die ontwikkeling? Gaat dat nou hard of blijft dat toch zwoegen? Er zijn wel een aantal partijen die bezig zijn om bijvoorbeeld in restaurants, om tafels te boeken. Daar zijn er wel een paar actief. En ik zie ook in de tours en tickets sfeer, zie ik ook partijen die in plaats van dat er een accountmanager langs gaat en zo'n rondvaartmaatschappij moet contracteren en daar contact mee houdt, hebben ze een systeem gebouwd waarbij iedereen gewoon zelf kan zeggen van, oh, ik verkoop deze tours en ik zet het erin. Ja, boek me vol. Volgens mij Gitsy van de Nederlandse jongens in Berlijn, die doen eigenlijk ook zoiets dergelijks, waarbij je gewoon iedereen die in een stad iets aan te bieden heeft, dat je daar een marktplaats voor maakt. Ja, het probleem voor jullie lijkt me, jullie kracht nu is, je hebt betrouwbare partijen die gewend zijn met computersystemen, et cetera, te werken. Eerder noemde ik die huisjes. Nou, al die mensen die dat doen, hebben dat niet. Ga je naar Airbnb. Ik vind het een prachtig idee, een prachtig systeem. Maar toen wij een week van tevoren, voordat we naar Berlijn gingen, daar proberen te boeken, dan lijkt er steeds iets beschikbaar te zijn. En op het moment dat je gaat boeken, blijkt het vergeven te zijn. Dus volstrekt onbetrouwbaar, want daar kan Airbnb, althans op dit moment, kennelijk zelf geen rol in spelen. Die andere partij zegt gewoon dat ze beschikbaar zijn. Ja. Of het zijn, dat komt ook nogal eens voor, er zijn mensen die doen alsof er iets beschikbaar is. Omdat ze dan via de mail kunnen zeggen, nou dit is helaas net vergeven, maar we hebben nog iets anders in Berlijn. Dat vind ik de zwakte van die andere partijen. En bij jullie blijkt mij dat een probleem. Die twee wil je niet gaan mixen.
Betrouwbaarheid. Ik vind dat voor Easy to Book bepaald geen probleem. Ik vind dat voor ons een zegen. Want wij hebben dat probleem niet. Nee, dat bedoel ik. Jullie zullen die twee niet willen gaan mixen. Dus die partijen, die kijken daar tegenaan. Het valt allemaal wel op te lossen. Zolang de eigenaar van dat huisje maar bereid is om zijn beschikbaarheid up-to-date te houden. En dat is de uitdaging, denk ik, dan van die partijen. Ja, een vraag van Sabine de Vos op Twitter. Welke travelpartijen denk je dat er nog staan over 10 jaar? En zijn dat die pure players of Clicks and Bricks? Nou, mooie vraag. Goedenavond, Sabine. Ik denk dat er ruimte is voor allebei. Ja. Ik denk namelijk dat sowieso Clicks and Bricks, er zijn onderzoeken naar gedaan. Die doen het hartstikke goed. Leg even uit. Moet mij eens uitleggen daar. Dat zijn partijen die daadwerkelijk nog in de Dorpsstraat een filiaal hebben. Dus waar je, nou bijvoorbeeld in Rusland is het heel belangrijk. Om de simpele reden dat mensen daar gewoon cash willen betalen voor een reis. Dus die willen dat ergens bij een reisbureau gewoon afleveren. Dus daar is het heel belangrijk. Maar ik denk dat voor allebei ontzettend veel ruimte is. Want op het moment dat jij online een reisbureau wil neerzetten dat de service heeft van een offline reisbureau, dan is er de mogelijkheid dat iemand uiteindelijk toch iemand wil spreken. Dat zou zomaar kunnen. En ja, wij zijn een pure player, dus dat is onze roadmap. Maar onderzoeken wijzen uit dat de Clicks and Bricks de afgelopen jaren hard gegroeid zijn ook. Ja, omdat juist die combinatie van beide, dat biedt ontzettende mogelijkheden. Dat mensen in de winkel gewoon goed geholpen worden en een veel duurdere reis uiteindelijk boeken dan dat ze online zelf op zoek waren. Kunnen jullie voorstellen dat jullie dat op een gegeven moment toch ook gaan doen en in de Kalverstraat een filiaal openen? Volgens mij heeft Vliegwinkel nog een vliegwinkel op de Vijzel. Ja, dat is waar. Ja. De laatste, geloof ja, ik. Hè? Ja. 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 Nee, dus dat geeft aan welke richting dat heeft. Kijk, ik kan daar verder geen enkele uitspraak over doen, want nogmaals, ik ben niet van Vliegwinkel of van Cheap Tickets. Voor Easy to Book kan ik me niet voorstellen dat wij filialen gaan neerzetten. Tenzij daar gewoon een grote vraag naar is vanuit onze reizigers. Ja. Oké, dankjewel. Interessant verhaal, dankjewel. Ja. Jullie ook bedankt. Ja. Wie maakte deze uitzending ook alweer mogelijk? Dat was onder meer Videobricks, die de studio hier inrichtte. Dusview Webcasting, zodat het bij je thuis kwam. We hebben hier nog zitten Wilco en Dion, die voor de techniek verantwoordelijk waren vanavond. Je weet, er zijn inmiddels al, ik denk al bijna 80 uitzendingen van Topnames online, on demand. Het is altijd een beetje ingewikkeld, want we hebben het aan de ene kant hebben tegen live kijkers, aan de andere kant mensen die het later on demand kijken. Maar je weet, je kan dat grote archief terugvinden via fastmovingtargets.nl. Als je nu live kijkt, gaan we hier zo direct verder met Frank Meeuwsen. We sluiten nu eventjes af. Tot zo. Dag.